Welkom alle to de Fries Plattische Jittoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en vandaag wil we leren wat een kapo is en wel dat te Brucken. Je haben dort vielleicht gesehen, wann wesse Menschen Jittoa spelen, dat zij een kapo brucken. Een kapo is een bijzondere bied gereedschap, wat even dat Jittoa-nek even past en al die drie doelklampt aan dat bijzondere hak. Wanneer we een lied spelen willen, aber proben met te zingen en dat is te leeg, kan we een kapo brucken om dat hekje maken. Wel we zijn een lied is aan de zijkant geschreven, aber we willen dat hekje zingen. Dan kan we onze kapo nemen en wanneer we den twee haks napzaten, is dat nu wo onze Jittoa-nek anfangt. Van door moet we de zijkant spelen zoals wanneer dat Jittoa-nek door anfangt. Dit brengt de toon hekje en kan dat leichter maken te zingen. Dit meint ook wat anderes. Wils we nu twee haks hekje spelen op een Jittoa-nek, spelen we niet meer de zijkant. We brucken nog einmal de zijmodel, aber wils we dort haben abgesagt, spelen we nu de dijkant. Dat schafft zoals dit met al de kaartenmodels, niet bloos met zij. Ik heb een beeld reingemaakt wat dat bewijst, wel dat alle taut past. Dit is de laatste Lektion voor Jittoa spelen. Ik hoop dat deze Jittoa Lektionen zijn een zegen geweest te jullie alle en dat je han veel geleerd. Ons hoopning met deze Lektionen is dat je kan dit brucken zum leider spelen in de kerk en halpen met je zang. Entweder dat je zang leiden oder leider verzingen. We wensen jullie alle Gottes Segen. Blijft am spelen.